Welkom iedereen. In deze video ga ik jullie leren hoe je geld kan maken met P2P Trading op verschillende exchanges. Ik ben zeker dat de meeste Surinamers nu een beetje meer weet hebben van crypto. USDT met name. Ja, jullie kennen OKX. Jullie kennen Binance, misschien enkele van jullie. Qcoin. Er zijn een heleboel exchanges waarop je dan geld kan maken. Mensen, P2P Trading is waar je gewoon peer-to-peer crypto kan verhandelen naar e-currencies, naar verschillende betaalmogelijkheden, mensen. Alleen is het een beetje gereguleerd via een exchange dat ze je kunnen beschermen. Dat mensen je niet zomaar scammen. Maar sowieso zijn er risico's aan verbonden. Maar ik ben niet hier om te praten over de risico's. Ik ben hier om te praten over de opportunity die er bestaat en hoe je geld kan maken, mensen. En de dat ik kan make money, dat is het money. Mensen, je kan dagelijks minimaal $100 maken. Gewoon grofo. Boomgrof dagelijks 100. En ik dacht van, weet je wat? Ik heb dit te lang privé gedaan, mensen. Ik dacht van, laat me delen met de mensen. Laat me delen met jullie. En dan kan ik meer mensen hebben die ook fulltime online verdienen. Mensen, want dat is echt interessant. Let's get into the video. We gaan als eerst. Laat me kijken. Binance. Ja. Wat je pretty much het systeem is eigenlijk dat je gewoon. Je gaat op de eerste plaats crypto moeten hebben voor jezelf. Laten we zo beginnen. Je hebt crypto. En je komt nu hier om jouw crypto te verkopen. Laten we klikken op sell. We zijn op de P2P section, mensen. Dit is niet echt een gedetailleerde video. Het is meer om je die vibe te geven van, hey, money dit Mickey. Als jullie meer informatie zullen willen hebben, zal ik een link van een WhatsApp groep plaatsen onder deze video. Natuurlijk, en ook een link van al deze exchanges hierboven die ik gebruik. Ik zal ook een link plaatsen in de description. Mensen, wat jullie kunnen doen, jullie kunnen me poweren door mijn link te gebruiken om jullie account te maken, want dat helpt het. Ook de YouTube kanaal. Het helpt mijn kanaal om dan meer video's te maken, want dan ik kies vibe toch dat, hey, mensen registreren onder mijn link, dus er is behoefte. En sowieso wil ik weer mensen leren hoe dit te doen, want het heeft een beetje werk erachter. Niet te veel werk, maar als je geen inzicht ervan hebt, dan heb je geen inzicht. Dat is al moeilijk, wie verstaan. Maar de mensen die al een beetje met crypto dealen, weten sowieso hoe je een transactie kan doen. Sturen van A naar B, van een wallet naar een andere wallet, weet je. Dus sowieso wil ik mensen begeleiden om dat te doen. Maar natuurlijk doe ik dat niet voor individuen, als ik het zo mag zeggen. Ik doe het in een groep. Dus ik zal een link plaatsen van een WhatsApp groep. Een speciale WhatsApp groep hoor, voor de mensen die P2P trading willen leren, mensen. Wanneer jullie gaan zien van Amone Mickey, gaan jullie schrikken. Mensen, jullie gaan schrikken. En ik ben zeker dat dit de most viewed video van mij zal zijn. Oké, mensen, let's get into it. Ik heb te veel gesproken. De bedoeling is dat je crypto zal kopen. Hierin zie je gaat een bepaalde fee betalen, aanhangend van waar je crypto hebt gekocht. Je hebt nu je crypto, we zijn nu op Binance Exchange. En ja, zorg ervoor dat je USDT selecteert, want er zijn een aantal crypto's die je kan selecteren, maar selecteer USDT. In deze video ga ik praten over USDT. Je wilt USDT verkopen. Je bent al op de optie sell. En daar zie je een aantal merchants hier. Deze mensen zijn merchants. Je ziet een aantal merchants hier die hun crypto verkopen. En dit is hun prijs. Dat betekent, het feit dat ik hier heb aangegeven, ik wil wijze. Er zijn meer mogelijkheden, mensen. Cellen, RTM, Skrill, Perfect Money. Ik gebruik Perfect Money ook. Je moet zorgen dat je een van deze mogelijkheden hebt. En ik gebruik wijze voor deze video, omdat ik ook wijze heb. Wat je dan doet, je zegt gewoon van, hey, ik heb crypto en ik wil geld op mijn wijze account. Wat je dan doet, je komt naar bij deze buyer. Hij zegt van, weet je wat, als je me 1 US en 10 cent geeft, geef ik je 1 US in crypto, in USDT. Dat betekent als ik 1000 US aan crypto aan hem geef, nou, ik heb het omgekeerd gedaan, mensen. Ik heb het omgekeerd gezegd. Dus als je me 1 US geeft in USDT, geef ik je een 10 cent op een 1 US. Dat betekent als je een hele 1000 US aan crypto verkoopt voor deze guy, krijg je 1010 US in wijze. Betekent je hebt al een 10 US winst, mensen. En nu, die wijze, moet jij nu kijken waar je het kan verkopen, terug kan verkopen voor crypto. Maar sowieso niet op dezelfde exchange. Wat je dan gaat doen, je kan ook naar
OKX gaan. OKX is ook een broker waar je P2P trading kan doen. Dan kan je hier komen kijken van oké, als ik nu wijze heb en ik wil het. Je gaat dan sowieso kijken naar de payment method. Je gaat het veranderen naar wijze, want we zijn even bezig met wijze. Oké, je gaat naar de buy, want je hebt al eerder sell gedaan toch? Je hebt je crypto verkocht op Binance. Ja toch? En nu kom je hier om je crypto te verkopen. En als je gaat verkopen moet je komen op buy. Want dat betekent je wilt nu USDT kopen. Je gaat eerst wijze en je hebt het verkocht op Binance. En nu kom je op OKX om het weer te verkopen. Want dan moet de prijs hier een beetje voordeliger zijn. Yes? Je hebt het gekocht voor hoeveel? 1000. Laat zien, voor hoeveel heb je het gekocht? Je hebt je crypto verkocht voor sell USDT 1.010. Ja, zeg maar je hebt 1.010. Je hebt deze koers gekregen van je klant. Dus je hebt een 1000 US gekocht. Je hebt 1010 US in wijze nu. Oké. Nu wil je wijze weer omzetten in crypto. Maar je gaat het niet hier doen op Binance. Want dan gaan ze je een lage koers geven. Zeg maar je gaat ze nu die 1010 geven. Dan ga je een 5 US verliezen. Want ze nemen een 5 US extra. De kunst is dat je buy low en je sell high. Dus hier zal het sowieso niet voordelig zijn. Dan gaan we een beetje arbitrage doen, mensen. We gaan dan op een andere exchange. Dan komen we kijken hoeveel zij eigenlijk mijn wijze willen kopen. Want je hebt nu wijze. Dan kom je nu bij USDT with wijze. En nu zie je van hier is het ook niet voordelig. Het moet tenminste lager dan 0.10 zijn. Want als je het hebt gekocht voor 0.10, verkocht voor 0.10, wil je het lager verkopen. Zeg ik het goed? Maar ik denk dat jullie me al begrijpen. Buy low, sell high. Om winsten te maken. Er zijn ook andere brokers, mensen. Hier heb je Qcoin. Qcoin, hier ben ik ook actief. Ik ben hier een merchant, mensen. Ik weet niet of er mensen zijn die interesse hebben om ook een merchant te worden. Ik zal daarvoor een aparte video moeten maken. Want als ik dat hierin moet uitleggen, gaat het een beetje te lang zijn. Gaat deze video te lang zijn. En dat is niet de bedoeling. Dus je kan ook een merchant zijn die ook verkoopt. Dat mensen kunnen komen kopen bij jou. En mensen op een broker. Hier, ik kan hier niet sellen, want ik ben het. Ze herkennen dat. Maar kijk, als ik bij deze guy kom, kan ik mijn ding doen. Ik kan mijn crypto verkopen voor de persoon. Ik kan crypto kopen bij de persoon. Weet je? Dus we gaan hier komen kijken. Laten we klikken op wijze. Want ze hebben ook wijze hier, als ik het goed heb. Wijze, waar ben je? Of laat me het laten op all payments. Sell. Zoeken we naar een sell. Sell. Nee, we zoeken naar een buy. Dus ik moet naar buy gaan. Ik moet op sell zijn. Ik moet gaan naar buy, want ik wil nu USDT kopen met mijn wijze. Maar ik wil het een voordelige prijs ervoor hebben. Oké, mensen, kijk, jullie zien al. Wijze 1.02 is hoog, dus we gaan sowieso niet te hoog kunnen kopen. We moeten lager dan 0.10 kopen. Mensen, dan ga je naar een andere broker. Ik heb nog een heleboel andere brokers. Ik heb Bitfinex. Ik heb Bybit. Ik heb een Kraken niet. Ik heb VMAX. Mensen, er zijn een aantal. Ik ga al die links van me plaatsen onder deze video, mensen. Dan kan je gewoon op al die brokers gaan en kijken waar je een hogere prijs vindt. Dan kan je het verkopen. Mensen. Dan kan je je wijze verkopen voor crypto, mensen. En dan maak je winsten. Maar deze video heb ik speciaal gemaakt omdat er is nu een bepaalde. Er is een payment method waarmee je nu geld kan maken. En dat is eigenlijk de reden van deze video. Mensen. Dat is eigenlijk de reden van deze video. Oké. Er is nu en mensen, dit is arbitrage hoor. Dit is P2P Trading, mix een beetje arbitrage erbij. En arbitrage is dat je ergens op een platform iets goedkoop koopt en dan verkoop je dat weer duurder op een andere platform. Dat is arbitrage. Als ik het gewoon eenvoudig mag uitleggen. Is een beetje ingewikkelder dan dat, maar is gewoon pretty much in simpele woorden is dat het. Oké, mensen. We gaan weer starten met crypto. Je hebt een 1000 US aan crypto. Je gaat alvast op sell staan. Want je gaat weer je USDT verkopen. We hebben gewerkt met wijze en hier maak je maar $8 als je $1000 koopt. Dan ga ik dit aangeven, mensen. Web money. Web money moet je ook hebben. En mensen, kijk wat die mensen van web money doen. Maar mensen, let wel, deze windows ontstaan
Kijk, deze opportunity gaat misschien na een maand, ano, de moro misschien na 2 maanden. Kan hoor, het kan dat het er nog gaat zijn, maar het gaat een beetje minder worden. En mensen, als je een 1000 US hebt in crypto en je verkoopt je crypto hier op dingen, op OKX platform via P2P Trading, dan geven ze je 1175 US op je webmoney account. Dat betekent een hele 175 US in winst. Mensen, zit je in winst. Dat betekent dat je nu je webmoney, maar dan moet je wel een webmoney account hebben. Kijk hier, je moet webmoney. Dit is mijn webmoney account. Je moet dan ook een webmoney wallet hebben. Laat me het even, om je te laten weten, zien wat ik doe hier. Kijk hier. Want precies aan dit jaar zo mensen. En geloof me, ik ben begonnen met een, ik werk constant met een 1000 US. 1000. Laat me het weer hiden. Wat er dan gebeurt, mensen, of wat je dan doet, laat me terug. Je gaat dan nu jouw crypto omzetten naar webmoney. Je gaat het verkopen, dan ga je dit krijgen op webmoney nu. Wat je dan gaat doen, je gaat dan nu klikken op buy. En wanneer je op buy bent, betekent je wilt crypto kopen, maar je moet een betaalmiddel hebben. En je gaat het dan laten op webmoney, want je wilt dan je webmoney weer zetten in crypto. Maar nu merk je dat het hier hoger is dan de prijs waarbij je het had gekocht. Dus sowieso ga je webmoney niet hier. De kunst is dan dat je naar een andere exchange gaat. Daarom is het belangrijk dat je een account maakt op verschillende exchanges. Om dan je ding te kunnen doen. Alvast een van de dingen is, op Binance hebben ze geen webmoney als betaalmiddel. Zie je, op Binance hebben ze geen webmoney. Hier kan je webmoney niet vinden. Dus Binance deelt niet. Maar hier, OKX, hebben ze webmoney. Op Qcoin hebben ze webmoney. Oeps, wat heb ik gedaan? Oh ja. Hier hebben ze webmoney. En ik verkoop ook webmoney hier, mensen. Dus jullie kunnen vooral bij mij kopen. Kijk hier. Ik verkoop webmoney. Kijk, je ziet de naam hier, Refreshing Vibes. Ik ben een verified merchant. Er zijn voorwaarden om dit te doen. Als je een merchant bent geworden, mensen, dan maak je weer op een ander niveau geld. Dan hoef je niet te komen kopen bij mensen die verkopen. Dan kan jij gewoon jouw eigen prijs zetten. Dan verkoop jij als een merchant. Dat kan je ook bij OKX doen. Je kan ook een merchant worden om dit te doen. Om jouw eigen prijs te zetten dat mensen bij jou komen kopen. Dat doe je ook bij Binance. Ik ben ook een merchant bij Binance. Ik ben nog niet verified hier, maar ik ben wel een merchant. Ik heb wel mijn verification dingen nog niet. Dit ga je nodig hebben als je een transactie komt doen hier op Binance. Of op een exchange. Dit geeft je een beetje zekerheid dat deze persoon je niet zal scammen. En je kan ook zien aan de hand van de aantal orders dat de persoon iemand is die al een geruime tijd zaken doet. Dus je hoeft niet bang te zijn als je werkt met verified merchants. Kijk, die heeft 4600 zoveel. En je kijkt ook naar de percentage van hun completion. If dit is scams maar of dit maar epai. En je ziet allemaal zijn 90 daarboven. Yes? Oké, ik wil niet afwijken. Dus mensen, wat er namelijk gebeurt. Je 1000 US heb je omgezet in. Je hebt je 1000 US verkocht. En je krijgt 1175 US mensen. Op webmoney. En wanneer je nu je geld hier op webmoney. Wat je dan gaat doen. Je komt dan op een van die andere exchanges. En je gaat klikken op buy. Dan ga je kijken wat de prijzen zijn van webmoney. Of laat me toch een beetje gewoon naar onder scrollen. Moet je kijken tegen welke prijzen ze webmoney willen opkopen. Het zijn meestal geen aantrekkelijke prijzen. Dus je moet gewoon je markt hebben. Laat me het zo zeggen. Je moet gewoon je markt hebben. Dat is het. Pretty much. Je moet gewoon je markt hebben. Wanneer je klikt op buy USDT. Want sowieso, waar je crypto hebt verkocht. Je gaat niet daar je webmoney kunnen verkopen. Want ze gaan je geen mooie koers geven. Maar ik denk dat dit wel interessant is voor jullie mensen. Want ik heb een voorbeeld gegeven met een 1000 US maar. Maar sowieso is niet een 1000 US alles. Oké, waarop je nog moet letten. Deze persoon heeft niet te veel. Deze persoon heeft maar. Laat zien. Buy. Nou, laten we gaan op sell. Want je gaat je USDT. Deze persoon heeft 430 US. Dus als je gaat klikken om je crypto te verkopen voor deze persoon, ga je maar 430 USDT kunnen krijgen. Dus de helft, bijna de helft ongeveer. Maar deze persoon heeft een 200. Zijn prijs is wel een beetje lager. Dat betekent, als je een hele 1000 zou moeten kopen hier, ga je
1170 US krijgen. Maar mensen, mijn punt is dat je een hele 170 US extra krijgt. Dus al ga je je webmoney nu verkopen, voor klanten, als een merchant, toch? Al moet je kan het tegen een fee verkopen, mensen. Je kan de persoon zelfs een percentage erop geven. Maar het moet lager zijn dan wat je het hebt gekocht. Daar ben je in winst. En als je 1 op 1 vindt, mensen, dat je trang, dan heb je die hele 175 US voor jezelf. En mensen, dit is wat ik doe. Zoals jullie hebben gezien, ik ben een merchant op Qcoin. Ik verkoop mijn webmoney hier. En hier is het wel een beetje rustig. Maar Binance is druk. Binance, je trades blijven niet te lang daar. Binance heeft veel mensen. Maar Qcoin is niet zo. Oké, is wel ook groot, maar je gaat even wachten. Laat zien, sell, refreshing vibes. Je gaat even wachten voordat mensen kopen. Oké, ik heb verschillende accounts hoor. Dus ja, ik heb andere namen. Isabi, we doen ons ding. Maar that's it pretty much, mensen. That's pretty much it. En niet alleen hier verkoop ik. Ik verkoop ook op Bit. Kijk, ik moet op mijn andere broker gaan. Ja, dat was het mijn mensen. Ik wil niet te veel in details gaan, dat mijn video te lang wordt. Maar gewoon om jullie een indicatie te geven dat je geld kan maken door P2P Trading. En dat je ook ervan kan leven. En als je in 1 trade maar $100 maakt, bereken als je deze $1000, zelfs $1000 misschien, je koopt niet maar 1000. En mensen, kijk, misschien dacht je van, er is niet, ze hebben niet te veel. Want kijk, de meeste mensen, ik zie dat een aantal mensen niet te veel hebben. Maar je hoeft niet bang te zijn, mensen. Van tijd tot tijd, als je gaat refreshen, merk je dat er meer komt. Als deze persoon vervalt, als een crypto is verkocht, schuift het gewoon naar beneden. Deze persoon heeft wel een lagere prijs, maar desondanks is het een hele $100 plus winst die je hebt. Al koop je bij, laat zien, bij wie kan je kopen. Al koop je bij deze persoon, mensen. Deze persoon heeft een 1400 US beschikbaar. Als je 1000 bij hem koopt, heb je 1070, een hele $70 winst. En nu moet je zelf weten hoe je dan je geld gaat overmaken. Je webmoney gaat verkopen. Je webmoney gaat verkopen voor derden. En mensen, let wel, niet alleen op exchanges kan je je webmoney verkopen. Er zijn ook andere mini-exchanges waarvan je niet hebt gehoord. Anonieme exchanges, minder bekende exchanges, waar je webmoney kan verkopen, mensen. Maar ik wil gewoon weten of jullie interesse hebben hierin, mensen. Nou, hoe kan ik money samen? Dus dit is het. Vergeet niet, mensen, om deze video te liken. Plaats een comment onder deze video wat je eigenlijk interessant vindt van dit hele systeem. En natuurlijk is het ook belangrijk dat je subscribe, like de video, ga op Facebook. We hebben ook een Facebook page, mensen. Like ook onze Facebook page. We proberen van alle kanten mensen te beïnvloeden. We proberen Surinamers bewust te maken dat er mogelijkheden zijn om online te verdienen. En te verdienen online naar grof money, mensen. Jullie hebben het zelf gezien. Het is in maar 1 trade kan je dit bedrag maken. Laten we hier. In maar 1 trade, mensen. Ik kan make money, ja. 1 trade noemen. En wat het ding is, soms kan je gewoon loeren dat er hogere prijzen komen. Kijk, deze prijzen zijn laag. Ik heb gekocht tegen 1,18 something. Dan heb ik het weer verkocht. En nu met bijbakken. Zie je, ik koop, ik verkoop. Hier moet ik ook een merchant worden. Ik ben nog geen merchant hier. Hier ben ik nog geen merchant, niet. Ik koop gewoon bij mensen. Maar ik ben nog geen merchant, dus ik kan nog geen advertentie hier plaatsen. Maar op Binance en Qcoin ben ik al een merchant. Trouwens, jullie hebben het ook gezien. Anders mam Tegi. En that's it, mensen. That's it. Ik zal een link plaatsen van een WhatsApp groep. De mensen die interesse hebben. Om dan dit ook aan te leren, want je moet het leren. Is niet makkelijk. Sowieso ga je een kleine vergoeding moeten afstaan. Om dan meer te leren hierover. Want dat betekent dat ik dan niet ga traden. Ik ga niet traden, ik ga dan tijd maken voor jou om jou te leren. Sowieso wil ik met een groep werken. Niet met een groep van 1 of 2 mensen, maar ik wil een grote groep hebben die belangstelling heeft. Dan kan ik jullie meer leren. Voor zij die dat niet weten. Yes, boom. Hopelijk hebben jullie genoten ervan. En yes, that's it. Dat was het.